Alle hoogheden bij de vastelandverenigingen die zijn inmiddels uitgeroepen en ze zitten ook lekker in het vastelandgevoel. Er stonden weer een aantal hier bij mij. Deze hoogheden zijn al een heel tietje hierser van Doorspol. Jeugdprins Daan, jeugdprinses Lin, Prins Lars, met zijn prinsessen, noem maar nog op dat ik het goed zeg, want het is me net nog even echt erop gehamerd. Jenny in plaats van Jenny, dus weet je, dan sta je die de volgende keer aanspreekt. Ze stonden bij me, pak je microfoon er even bij, zou ik zeggen. De bietje, absoluut niet, ik ook niet trouwens. Laten we even eerst bij je beginnen. Wie fijn is het om eindelijk te kunnen zeggen, veel zin in het prinsenpaar? Ja, super fijn. Dat geluivig. Ja. En dat moment dat ze dat komen vragen, wat dacht je toen? Ik moet poepen. Nou, of toen? Ja, toen. Oh ja, nee, dat kan nu ook, hè. Bedoel, Nee, nu niet. dus dat was toch wel even iets bijzonders. Ja. Ja, en dan moet je even de microfoon aan de jeugdprinses geven. En dich? Ja, ik vond het kei gaaf en ik was ook super blij. Nou, kijk, Dus, dat is het begin, hè? Ja. Dat is het begin. Ja. Ja, en dan even naar een grote collega. Hebben ze ook op een moment gevraagd. Ja, dat klopt. Wat dacht je toen? Ja, dat een kinderwens uitkwam. Dat hoorde je geen 10 seconden. Ik zeg, dat gaan we doen. En zit mooi dat niet overleggen met de prinses. Ik zeg, nee, dat gaan we niet overleggen. Want ik heb het natuurlijk ooit wel eens over gehad. En ik denk dat Jenny het misschien nog wel meer woeien dan mij. Dus dat was super klonk. Ja, oh, dat scheelt ja. Maar je zegt een kinderwens, dus goed, eigenlijk jeugdprins weer dan. Daar ben ik al geweest. Oh, kijk, nog Lang eens. geleden. Oh, ja, kijk. Maar toen de spaalman in 2006 prinspaar waren van de Vlikkenstekers, dacht ik, dat motto, dat gaat me gebeuren. Ja. Dat vind ik gaaf. Ja. Hey, vertel dus, wie is dat gegangen, wie zich zijn komen vragen? Nou, die belde me op een woensdagavond. En met een andere naam natuurlijk. En zag ze, kun je even rustig kallen? Ik zeg, dat gaat. Niet wetende dat de hele koei vol zit met eters bij ons. Dus ik naar de garage. Ik zeg, Jenny, kon je me even helpen in de garage? En nou ja, nog een keer moest je weer terug naar binnen, waar die mensen zaten. En dan meende dat vuur op haar kop stiet, ik weer prins. En dat was wel even lastig om dan iets te verzinnen. Maar we waren een goede smoes, dus dat is goed gekomen. Ze hadden niks in de gaten, gelukkig. Ja, nou, kijk aan. Mooi even doorgeven aan Jenny, want ik huur al, het is vanwege een iets grotere winst misschien geweest dan, dan bij Lars. Maar vertel eens, wie zo dat? Ja, bij mij is vastelovend verig al eigenlijk heel mijn leven. Mijn pa en mam waren prinspaar, wie ik een paar maandjes oud was. Dus en eigenlijk weet ik niet beter dan dat ik dit heel graag doe. Ja. Dus het schoonste advies wat we iedereen kunnen geven, begint er zo vroeg mogelijk met. Ja, dat is jong geleerd is oud gedaan. Ja, zeker. Dus dat is, maar ergens ziek, dus ik heb zo gelijk gezegd van, dom. Ja, zeker. Ja. Ja. Nou ja, en dan ben ik eigenlijk ook heel benieuwd, want het moment dat je gevraagd zit, dat was natuurlijk al heel spannend. Maar wie hebben ze het gevraagd? Meer, zeg. Want je microfoon niet zo gooien. Ik kan Oh, wel ja. zo doen, maar dan huren de mensen zich niet. Dat is jammer. Meer zijn de beentjes. Nee. Ze hebben mij, zeg maar... Ze zeiden eerst van, we begonnen een vergadering van school. Maar toen kwam ik toes van het turnen. En toen zeiden ze, nou, we gaan niet naar de vergadering van school. We gaan naar de jong vlekken. Hebben ze letterlijk zo gezegd. Ja. En wist je toen al zat? Toen wist ik wel al zat. Ja. Is het bij dich ook zo gegangen, Lin? Of? ja, ze hebben me ooit eerst gebeld en mama die zei tegen mij dat ik even moest gaan zitten. En toen begon ze te filmen en toen ging er een liedje aan van Bjorn en Mieke en toen zag ze het. Ja. Dus toen... Maar dan ga je niet zoiets van, oh, man. Nou ja, ik had wel een beetje door toen ze begon te filmen. Oké, want ja. normaal filmpje mag niet, Ja. zeg maar. Ja, dus dat weet ze wel zat, ja. Hey, even naar het moment van de uitroeping, want dat is natuurlijk voor u ook allemaal super spannend. Wie gooi je met zo'n dag? Werd goed geholpen, neem ik aan. Ja, eerst nog even naar de wc natuurlijk. En ja... Dit is wel een beetje schitterke, hè? Ja. Ja. Ja, de eerste keer wel. En hoe ik ermee omgaan is, zeg maar, gewoon doen. Ja. Ja. Maar het is wel een beetje spannend geweest, denk ik, hè? Dat, Ja. maar dat is ook niet erg, dat is altijd... Toen door zo'n stongen, moesten in één keer naar voren. Hey! Ja. Maar dan zijn we wel heel blij natuurlijk. Dan ben ik al. En dat mogen inderdaad, Eindelijk ja. is het eruit. Ja, precies. En we toch eens even kijken wie het aan de kant is geweest met de spanning. Ja, ik moet zeggen, de dagen van de uitroeping viel het mee met de spanning. Tot het moment en door is. Want we zaten in de straat bij onze adjudanten. Hij was verscholen s'avonds. Zijn we achter bij de vlek binnengekomen.
podium op. En toen stonden we op het podium in een grote hoepel met een dook erin. En toen zag ik tegen Jenny, zeggen we, nou zijn er toch wel zenuwen. En dat zijn denk ik de 11 langste seconden geweest die ik goed mee heb gemaakt. Maar dan vult je het dook en dan zie je de reactie van de zaal en van de ooiers. Nou, dat is geweldig is dat. Dat En is dan echt- kun je er ook echt wel een bepaalde ontlading, hè? Ja, nogal ja. Dan vult je gewoon, ja, last is het niet. Maar je denkt wel, nou mogen we eigenlijk een keer erover kallen. Je hoeft niet meer alles geheim te doen. Die kleiers die mogen gewoon hangen, waar dat ze moeten hangen. Nee, bovenop zolder, in een hukje, in een duurtje. Dus de vrijheid is terug, Ja, zeg. ja, precies. Je hoeft niet iedere keer allemaal dingen af te zeggen. Noem het maar op. Dus nee. gewoon, Smoesjes verzinnen en zo, dat was voorbij ja, eigenlijk. hoe meer enigszins een beetje normaal. Ja. Een hele belangrijke. Jij had je afgelopen vrijdag het jeugdprinsentreffen gehad. Vertel even wie het geweest is. Want ik heb al met Bas en Marcel erover gesproken. Die waren razend enthousiast wat er ging gebeuren. Maar ja, jij hebt het meegemaakt. Dus ik huur het heel graag. Ja, nou, het was heel leuk. En alle jeugd sprong en deed en dansje. En het was een groot feest. En wondervel kwam ook nog. Ja. En die kunnen ook een feestje Ja, maken. zeker. Dat kan ik toch ook wel vertellen, ja. Ja, Dus dat is super geslaagd dat was heel geweest. leuk. Ja. Veel man doorhuurde ik, zeven honger. Dus Ja, zoiets. dat is in ieder geval een feestje geweest. Ja, je kreeg natuurlijk nog prinsen treffen. Ja. Dat kun je Komt nog. er nog aan, Dat kun je nog. komt er nog Had je wel een klein beetje mee kunnen kijken door? We hebben fijn achteraan in de zaal eens gekeken wie hun dat deden. En één ding weet ik zeker. Hij en Wiert, Nijwiert en Ospel, de vasteloventje leeft nog jarenlang. Want zij kijkt wat er een jeugd binnenstong en wie dat losging. Geweldig. Het was echt super schoon om te zien. Ja. Dus Nee, maar ik denk dat dat heel belangrijk is. Zeker. Daarom zeg ik net ook al tegen Jenny. Want dat moet op het tijd allemaal eigenlijk beginnen. Want Ja. je kunt er niet vroeg genoeg bij zijn. Laten we het eens heel even hebben over een Urmedadi. Want die heb je hier liggen. En dan moet ik even aan Ferry vragen of je er een beetje op in wilt zoomen. Want ik heb ook altijd nadenken natuurlijk over een fanonderscheiding. Er komen altijd schoon dingetjes in terug. Ik kon de eer geven aan de jeugd om even te vertellen wat er op Urmedadi staat. Nou ja, er staat een springveer op. Omdat ik dan turnen en dan moeten we wel veel springen. En Lin is een flikkenpupke. Dus een dansmarietje of zo. En daar springt ze ook mee. Dus we hebben hier de rekstok van het turnen. Hier het flikkenpupke. En hier de springveer van ons samen. Ja, en de D met een stick. Dat had ik bedacht. En de L met een krunchje. Ja, zo is het eigenlijk een beetje gekomen. En eerst was het zeg maar gewoon niet geblendeerd. Dan was het goed, ja, weer weten wel dat de springveer eruit sprong. En dat is natuurlijk wel de bedoeling. Ja, en dat is goed gelukt. En dan hebben we uiteindelijk de orde van De springveer. de springveer. Tada! En uw medaille ligt er neven. ja, die ligt er inderdaad neven, ja. Inderdaad, we deze echt een mooie medaille gaan ontwerpen. En dat in eerste instantie denk ik dat wordt heel moeilijk. Maar dat hij 3 kwartier geduurd, toen was het klaar. Wat hij erop ziet is inderdaad een muske, pluimke hetje. Dat is het ooie logo van Nederland Limburg. En ik ben zelf bij Nederland Ospel zeer actief. Dus ik denk dan gaan we deze meenemen in ons medaille. En natuurlijk Mos van Jenny er wat bij, Woei van Jenny er ook nog wat bij. Jenny heeft haar eigen nagelsalon, Niels bij Jenny, als ze toch de kans moet pakken. En in haar logo zit inderdaad het handje met het nagellakstiftje. En dat hebben we bijeengezet, wat groter, kleiner verdeeld. En op een gegeven moment zag ik, nou stoppen, dit is hem, we zijn helemaal tevreden Ja, mee. ja. Ik zie wel dat hij ervaring heeft, hè. Want het Ja, dat... goede assistent. ja, Dus, zeker, zeker. daar je die Hij al, heeft beter kunnen wensen. Nee, ja, ik moet net zeggen, dat is... als ik nu een beetje gewoon kijk, hè, want jij ziet al een tijdje natuurlijk de prinsparen van de vlikkenstekers. Jij hebt al wat schoendingsjes mogen doen, maar er zullen vast nog dingetjes zijn waarvan hij zegt, nou, daar hebben we ook heel zin in. Ja, ik heb ook zin in een receptie. Lekker veel cadeautjes. Lekker handjes schudden. En ik heb een tip. Als je komt naar mijn receptie, geef een sterke hand. Geef niet zo'n slappe hand. Dat vind ik niet zo heel fijn. Kijk, dit is immers steeds duidelijk is, hè. Dat is toch fantastisch, hè. Ja, en ik heb ook nog wel zin in de optocht en zo. Ja, dat is ook De altijd echte leuk, hè. carnavalsdag. Nou, kijk, dat gaat zeer zeker goed komen. Maar ik denk dat het schoonste hoogtemoment denk ik vrijdag geweest is, hè. Jeugdprinstreffen. Oh. Dat denk ik wel. Dat is gewoon een tuur, hè. Hoe kijk je samen uit? Ja, ik zelf heel erg naar de optocht, inderdaad, bovenop de wagen te mogen staan om de optocht af te sluiten. Dat liet me zo gigantisch geweldig. Met al dat volk en alle schoon groepen die meedoen. Daar kijken we heel erg naar uit. Ja. Ja. En verder alles, ja, inderdaad, alles wat op het paard komt. Joh,
Ja, Laat me komen. je krijgt je kans dek maar één keer, dus je moet hem griepen Ja. en er alles uithalen. Ik zag al tegen onze voorzitter, ik zeg, mocht het nou zo zijn dat het volgend jaar geen keer ving, ik zeg, ik heb me goed weer vragen. Doen we gewoon nog een jaar. Dat zal die niet erg vinden. Nee, zeker niet. Goed, ik vind het heel chic dat je hier zit geweest. En voordat ik afscheid van je neem, wil ik toch echt vragen om nog even met het devies eruit te gaan. Zeerslessen. Want Ja, goed, jeugd heeft goed. toekomst. Jeugd in de toekomst. En dan moet ik ook niet dik genoeg zeggen. Dus ze mogen maar slechts te kijken. Ik zou zeggen, laat juren, ur devies. Mijn devies van dit jaar. Van kleinste baan, Marije Wins, Flikkenprins. Kijk, hoppa, nou. Nou, Lessen worden ons terug. is, Gootje maar aan winnen, deze was de Lovens van Veen met Ug springen. Gaat helemaal goed komen dan, Dos. Maar Met dat weer de weet spring verder in, hè? Springen. je ziet er goed, je kunt goed kallen, jong. Ja, moet ik even ook een compliment voor maken, want dat maken we ook niet altijd mee. Hij de jeugdprinses van de Verkerscup hier kallen? Ja, ja, Dat was een goed Die duo ken ik. geweest samen. ja, Ja, zo echt. ken ik echt niet nog. Die is wel een next level. Prachtig, prachtig. Hey, goeie vastelovend en dank dat je hier geweest bent.